Ontemaal de verkiezingsdag viert de PvdA zelfs nog campagne. Al weer PvdA-voorman Diederik Samsom hier om de verneemde rode rozen uit te delen. Jullie hebben allemaal mooie programma's, maar als het erop aankomt kun je het op de vierde zin hebben. Nou ja, soms doen we wat nodig is. De partij stiert er in de landelijke peilings min voor. Het lijkt erop dat de PvdA er alles om docht de keer bij de Frieske verkiezings behind te houden. Het heeft tot de laatste dag zin, tot het laatste uur heeft het zin. Want mensen twijfelen nog steeds en dan is het goed om ze eraan te herinneren. Allereerst dat er verkiezingen zijn, want de opkomst moet echt wel omhoog wat mij betreft. En dan is het natuurlijk ook aardig om nog te kunnen vertellen waar de Partij van de Arbeid voor staat. Ik zou eigenlijk niet gaan stemmen, maar ik begin over te twijfelen. Terug de bezitten van Samson ben je oerhellen om toch op de PvdA te stemmen? Beetje wel, ja. Ja, ze weten het zo mooi te brengen allemaal, hè. Zij vregen van of ik alweer wees te stemmen, maar dat is net zo. En ik ben dan net Safia dat ik in te stemmen. Waarom net? Dat is elke keer weer hetzelfde. Ik in te stemmen, want die stem die het hield. Maar dat shock ik dan dus net. Ik verneem dat net. Had dit geholpen, deze bezitten van Samson, om jou toch over de streek te loeken? Nou, het wordt wel twijfelachtig. Ja, het wordt wel even wat twijfelen. Ik weer stellig van ik ga net in, maar nu weet ik het nog net. Ook al binnen de werindelingsverkiezing een lokale ongelegenheid, ze worden ook zien als een eerste graadmeter voor het regeringsbeleid. Ik kan ze niet vertalen naar landelijk, alleen al omdat er hele andere partijen meedoen. Sommige partijen doen niet mee, SP, PVV, oudere partijen doen hier niet mee. Lokale partijen met hun eigen programma dan weer wel. Maar dat het belangrijk is dat we hier een goede uitslag maken, dat staat vast.